Het feest voor Masniel begon bijna een jaar geleden en krijgt nu een gouden randje. Het ummeke, een miniatuur van het origineel voor op de tambourmaître-stok. Ik sta hier met een gevoel dat is een hele eer om dit te mogen metmaken. En ook omdat dit de eerste keer in de schutterswereld is dat een uitgereikt werd aan een tambourmaître. De maker van de stok, ofwel de mees, is Paul Roberts, hier in zijn werkplaats in Amsterrade. Roberts is de enige maker van deze dirigeerstokken op het Europese vasteland. Nou, ik heb eigenlijk al het idee al heel erg lang, al een jaar of 5. En een bevriende kunstenaar, Pierre Habets van Flow Art, die heeft een beeld gemaakt hoe in in dit geval de kleine verwerkt is. En dat ummeke zocht en dacht van, nou, dat moeten we op een stek kunnen zetten. Als eerbetoon aan het winnen van het prachtige feest natuurlijk. Hè. Ja, dit is een pronkstuk van de vereniging. En ik zal hem met eer gaan dragen. Dus, en hoe dragen naar de andere schutterijen. Nu is het nog oefenen voor Wil Koelen, maar over iets meer dan een maand volgt het echte werk. Sint-Urbanus Masniel heeft de primeur dit jaar. En wie weet, het begin van een nieuwe traditie. Dat is te hopen. Wat men dat wil, dan kan dat. Ja, dat is een eerste stap en misschien wel een trend, weet ik niet.